Dus toen heb ik gezegd, dan hou ik ermee op. Het zijn misschien slappe principes volgens jullie, maar het zijn wel mijn principes. Dus neem ik de consequenties. Nou, dat heb ik gezegd. En ik ben opgestaan en weggelopen. En dat was dat. Exit carrière. Maar ja, wat kan mij dat schelen? Ja, nee. Toch? Jij moet niet zoveel roken, hè? Vroeger vond je dat juist mooi roken, vrouwelijk roken. Roodgeverfde lippen, zo'n sigaret ertussen. Aantrekkelijk noemde je dat vroeger. Ik hoef jou toch niet te vertellen dat vroeger niet meer bestaat. Jij moet niet zoveel roken. Dat is wat ik nu vind. Bruine tanden krijg je ervan en je weet wel wat nog meer allemaal. En jij zou ook eens iets minder moeten drinken. Al die alcohol die gaat op je heupen zitten. Wat ik allemaal moet van jou. Weet je wat jij moet? Jij moet eens naar die wc lopen aan het eind van de gang links. En daar hangt daar een spiegel en daar kijk je dan in. En dan ga je eens een aantal dingen bedenken die jij zou moeten doen of laten. Het spijt me voor je, Ralf, maar je leeft met mij. Met iemand die echt bestaat. Die allerlei gewoonten en eigenschappen heeft waar jij het misschien niet mee eens bent. Maar die nou eenmaal bij de horen met mij heb je te maken. En niet met een babypop van roze gummie die het leuke jurkje aantrekt. En het mooie karaktertje in kunt blazen dat jou goed deunt. Hé, hey, Harkel. Wat vind jij? Vind jij mijn heupen ook te zwaar? Nou... Nee, hè? Jij niet, hè? Jij vindt daar niks van. Wat heeft hij? Hij kijkt zo... Zo leeg en zo treurig. Vindt hij het wel leuk hier? Yes. Ja hoor, hij vermaakt zich. Hij verstaat er niet veel van, maar hij let op de gezichten. Dan krijgt hij toch iets mee. Yes. Een indruk van hoe de mensen zijn en van wat ze zeggen. Nou, we mogen blij zijn dat hij de taal niet spreekt... en dat hij de indruk die hij van ons krijgt rustig voor zichzelf houdt. Ja, moet toch moeilijk zijn? Ja, zeker, maar ik moet het doen. Ik heb aangezegd en ik ben geen wegloper. Niet als het om de grote, echte dingen gaat. Ja, ik bedoelde eigenlijk dat het moeilijk is voor hem, hier, met jou. Ja, vroeger ook natuurlijk. Is hij gemarteld? Nou, Eske... Doe maar geen moeite voor ons. Voor ons hoef je geen moeite te doen. Hij is gevlucht, dat zei ik net toch al. Gevlucht voor het rechtse klimaat en allerlei andere dingen. Voor Gaan moet je altijd alles twee keer uitleggen. Ze heeft namelijk twee hersenhelften, snap je?